is 8 uur 's ochtends en we pakken de spullen in. En dan moeten we de bagage naar beneden brengen. De fietsen kunnen hier niet staan. En dan gaan we een rondje fietsen. Eerst naar Piran. En vervolgens via Koper naar Trieste, Italië. De Paransana fietsroute gaat door 2 lange verlichte tunnels. Dit is de Valletta-tunnel. De fietsroutes gaan over vrijliggende, uitstekend geasfalteerde fietspaden. Nou, dit is het bord met alle fietsroutes hier in de omgeving. En een mooi picknickbankje. Tunnel. Nou, een mooi uitzicht op Isola. En dan komen we van Isola op een heel mooi brede fietssnelweg richting Koper. Passeren we de Italiaanse grens. Ja, auto hoor. Snelwegen. Het is een hele smalle vluchtstrook waar de fietsroute overheen loopt. En via drukke wegen bereiken we Trieste. Welkom in Trieste.
Triest fietsen we langs de kust over een wat drukkere kustweg. Maar gelukkig zijn er brede vluchtstroken. Oorspronkelijk was het de bedoeling bovenlangs over de kamp te fietsen. Maar dan moesten we dwars door de stad via een steile klim naar boven. En nu gaan we onderlangs. We beginnen weer aan een nieuwe dag. Het eerste excursie-punt van de dag is een korte wandeling naar een uitzichtspunt bij de Duno Cliffs. Daar fietsen we gisteren langs de kliffen. Daar ligt Triest ergens. Dat is Duno Castello. We zijn nu in de richting van Udine over een drukke SS14 bij Monfalcone. Ja, dit is toch een hele mooie route. Kijk eens wat een mooi uitzicht. Leuke fietsroute hier. Ja, dat ze er weer op. Vandaar dat ze hier aan bikepacken doen. Nou, dat gaat lekker door een industrieterrein, de Adria bike route. Hier rijden in ieder geval geen vrachtwagens en bussen die hier voor de sokken rijden. De FVG2 Kennet. Mooie omgeving hier. Nog steeds in Monfalcone. Op een normaal fietspad, vrijliggend langs het kanaal. Wel af en toe hekjes passeren bij de oversteek. Dus dat is nogal lastig. In ieder geval geen autoverkeer hier. Het is de fietsroute. Wij volgen de gewone weg. Maar hier ligt een indrukwekkend monument. Gradisca di Isonzo. Het zijn nog steeds drukke wegen hier. Het stadje heeft een mooie ommuurde wal. Vesting. Landelijke weggetjes na 30 kilometer. Het dorpje voor ons heet Corona. En corona is weer voorbij. Het is 12 uur. Hier links op de rotonde. Dit zijn de fietsroutes om Udine heen. Onverharde paden.
wel goed te befietsen. Niet te veel keien. Weer een oud spoorlijntje over de FVG4 fietspad in de buurt van Udine. We fietsen nu richting Gemona.